Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Hair Science Institute. Wie gezondheidszorg zegt, zegt verzekeringen. En wie verzekeringen zegt, zegt betalen of niet betalen. Behandelingen van het Hair Science Instituut worden soms vergoed door de verzekeraars. Denk aan mensen met brandwonden of mensen die ongelukken hebben gehad. Maar soms ook niet. De verzekeraars zeggen wie mooi wil zijn, moet het lekker zelf betalen. Nou, die discussie die brengen we in deze aflevering in beeld. En we gaan naar het circuit van Francorchamps en maken daar kennis met Xavier Maassen. Dat wordt spannend. Je ziet het niet altijd omdat hij meestal een helm draagt. Maar ook autocoureur Xavier Maassen heeft last van kaalheid. Later meer hierover. We stellen hem eerst eens even voor. Ik heb een supergoed seizoen gehad. We hebben 6 overwinningen, ik geloof 15 of 16 podiums gehad. We zijn kampioen geworden in de Porsche GT3 Cup Challenge Benelux. Dat is eigenlijk de Porsche Carrera Cup, allemaal Porsches tegen elkaar. En in het Belgisch GT-kampioenschap zijn we tweede geëindigd. En heb ook nog deelgenomen in de 24 uur van Spa, waar we hele goede kaarten vooraf hadden, maar waar we zijn uitgevallen. Nu het raceseizoen is afgelopen en hij zijn helm wat minder vaak hoeft te dragen, heeft Xavier zijn weg gevonden naar Hair Science Institute, waar hij door middel van haarstamceltransplantatie voorgoed van zijn kaalheid hoopt af te komen. Het begon wat dunner te worden en ik had het wel een paar keer met mijn kapper erover. En het zit bij mij hier in Maastricht om de hoek. Dus ben een keer op consult geweest en een beetje wat oriënterend gesprek gehad. Nou, zodoende. Vandaag is Xavier in de kliniek in Maastricht, waar de kalende plekken op zijn hoofd behandeld zullen worden. Nadat de huidige haargrens is vastgelegd, worden zijn haren kort geschoren. Dat hoeft niet per se, maar zo kunnen de artsen efficiënter te werk gaan. Nadat de verdoving is ingewerkt, worden de eerste haarstamcellen nauwkeurig uit het donorgebied gehaald. Eén voor één worden de grafts uit het donorgebied gehaald, waarna ze in een speciaal ontwikkeld medium worden gelegd. De grafts blijven in het medium totdat ze weer teruggeplaatst worden. Grafts zijn eruit? Ja. Heb ik gehoord. 1917 grafts. Super aantal. Ja. Dat is een aantal wat we niet dagelijks meemaken, maar bij een heel goed donorgebied en als de grafts inderdaad wat losser in de huid liggen, wel tot de mogelijkheden bestaat om veel te doen. En je kan het gebruiken, dus ik ben er blij mee. Top. Yes? Je mag daar plaatsnemen. Ja. In overleg met Xavier wordt een nieuwe haarlijn getekend. Hier zal binnenkort weer haar groeien. Dat is vaak een beetje een referentie van wat de glooiing is, van wat bij iemand van nature past. Ja, ik vind het heel moeilijk om er zeker omdat het nu helemaal kaal geschoren is, vind ik het heel moeilijk om er een... Nou, de gaatjes die maak ik handmatig. Ja. Eén voor één worden de gaatjes gemaakt waarin de grafts later teruggeplaatst worden. Een moment waarbij de meeste cliënten een filmpje kijken of zelfs in slaap vallen. Na het wassen is het dan zover. De grafts worden zorgvuldig uit het medium gehaald en teruggeplaatst. Het resultaat zien we in een volgende aflevering. In de kliniek in Maastricht spreekt Charles met Koen Go.
Hij heeft de haarstamceltransplantatie-methode ontwikkeld. Hoe gaan zorgverzekeraars om met deze behandeling? We moeten het even hebben over verzekeraars, Koen. Medische handelingen, daar heb je met verzekeraars te maken. Hoe is gemiddeld jullie verhouding met de ziektekostenverzekeraars? Over het algemeen zijn we hele goede banden met de zorgverzekeraar. Die weten wanneer wij het aanvragen op medische indicatie, dat het gewoon niet iets is dat doen we dus 10 keer per dag. Een medische indicatie kan brandwonden, een ongeluk, een aangeboren afwijking. Ja, aangeboren. Dus dat zijn nog gewoon aandoeningen waarbij wij zeggen van nou ja, kijk, als het een kleine vreubel met een littekentje van 2/3, weten ze van ons, dat gaan wij nooit aanvragen. Maar als het een litteken is van 5/10 met dat centimeter bij iemand die dat pas 10 jaar oud is, nou ja, dan weten ze van, goh, inderdaad, dat is iets wat wij dus eigenlijk wel kunnen vergoeden. Ik kan me ook voorstellen dat je discussies met ze hebt. Dat zij bijvoorbeeld iets niet willen vergoeden, dat komt er wel eens voor. En dat jullie zeggen, ja, maar deze behandeling kun je juist wel vergoeden. Komt dat voor, dat soort discussies? Ja, dat komt uiteraard voor. Soms is het voor ons geen touw aan vast te knopen. Iemand die een oudere man van 55 jaar, die een litteken heeft van 3/5 centimeter, die krijgt het wel vergoed. Een jongen van 15 jaar, die een litteken heeft van 5/10 centimeter, die krijgt het niet zo goed. Die is 5 maal zo groot. Ja, soms ligt het echt aan de adviseur van de zorgverzekeraar of een behandeling wordt vergoed of niet vergoed. Ik ben op bezoek op een dansschool in Roosendaal. En ik kom hier vooral voor deze jonge dame, Laura. En haar vader Gregory zit er ook bij. En voor de gezelligheid ook. De zus van Laura, Brenda. En een goede vriendin, Sap. Maar we zijn hier vooral voor jou, Laura. Toen jij een meisje, babytje moet ik zeggen, van 6 maanden was, is er iets heel akeligs gebeurd. Wat gebeurde er? Ik had iets aan mijn neus, hè, papa? Ja, dus ze was verkouden. En de dokter zei, ja, je moet ze laten dampen omdat het niet wegging. Zo'n stoom, hè? Ja, met stoom, ja, met warm water. Dus tijdens het doen eigenlijk, winnen zij niet, was er geen probleem. We legden haar in haar bedje. En de dag nadien zagen we dat dus heel haar voorhoofd, heel de zijkant volledig vervuild was. En zijn dadelijk naar het ziekenhuis geweest en daar zeiden ze van, kijk, het zijn tweede graads brandwonden. Want jij weet er niks meer van, hè, weet je, als 6 maanden. Ja. Maar wat was het gevolg daarvan? Je zag er akelig uit, denk ik, hè? Vertel eens, weet je het nog? Nee, niet echt. Ik weet het niet meer. In ieder geval was je een deel van je haar kwijt, geloof ik, hè? Ja. Waar was het haar weg, op welk deel van je hoofd? Hier. Dus hier had je eigenlijk geen haar meer? Nee, alleen hier. Dat vond je vervelend. Zeiden de kinderen op school daar iets van? Heel veel kinderen. Wat zeiden ze dan? De meisjes van mijn klas die wouden niet met mij spelen omdat die mij raar vonden. En de kinderen van mijn zus haar klas die waren allemaal bezorgd. En iedereen vroeg daarnaar. Ja, omdat je het natuurlijk gelijk ziet, hè? Als je hier geen haar meer ziet, dat zie je meteen. Ja. En dat vond je vervelend. En we hebben alles geprobeerd om dat te bedekken. Zo'n beetje haar eroverheen kammen misschien. Ja, ook een haarband en zo. Ja. Dat dat zo is, dat de rest, dat je dat ook in de staart kan doen en zo. Dat dat gewoon zo is. Maar dat hielp niet echt. Nee. We gaan 5 maanden terug in de tijd, naar de behandeling van Laura. Gaan we de foto's maken als eerste, ja? Dat weet je nog van de vorige keer, hè? Omdat ze kroeshaar heeft en dit soort haar extra nauwkeurigheid vereist, heeft Laura al een kleine testtransplantatie achter de rug. Gelukkig was deze test zeer succesvol. Daarom kan nu haar echte haarstamceltransplantatie beginnen. Spannend! Vind je het nog steeds kietelen? Volgens mij wel, hè? Spring er maar op je buik. Uw hoofdje hier. En nu komt het eerste prikje. Als je het koud hebt, moet je zeggen, hè? Pakken we een dekentje. Gaat het? Ja. Goed zo. Na een plaatselijke verdoving kan het oosten van de haarstamcellen beginnen.
Ja. Leuk, hè? We hadden eigenlijk 600 gezegd, hè? Maar ja, je hebt zo goed stilgelegen. Nee, We hebben meer flink, kunnen doen, hè. dus dan kunnen we een groter stukje ook. Want dit plukje hadden we verleden keer gedaan, hè? Dat waren de nieuwe haartjes. Hadden we gekeken of dat bij jou ging groeien. Kijk eens hoe lang die al zijn. Maar we hebben dat laten knippen, want toen dat zo ging, was dat altijd veel te lang. Ah, dus al geknipt. Ja. Is dat goed? Vind je dit mooi zo? Als hier de haartjes beginnen. Kijk maar even in de spiegel. Ja. Lijkt je dat wat? Gaan we dat doen? Omdat door de brandwonden de huid stugger is dan normaal, worden de grafts bij Laura teruggeplaatst door middel van de stick-and-place methode. Er wordt een gaatje gemaakt en de graft wordt hierin meteen teruggeplaatst. Dit vergt een nauwe samenwerking tussen arts en technician. De behandeling is pijnloos. De meeste cliënten kijken naar een film of vallen gedurende de behandeling in slaap. En ook Laura kan haar ogen niet open houden. We moeten er nog 15, denk ik, Laura. En dan zijn we al klaar. Oké. Dat is snel, hè? Ja. Ja, ik vind dat ook heel snel gegaan. En weet je waardoor het zo snel is gegaan? Nee. Nee, omdat jij zo supergoed hebt stilgelegen. Het bakje is helemaal leeg. Super knap van jou. Vond je het meevallen? Of vond je het heel erg vandaag? Meevallen. Oh, gelukkig. Super goed gedaan. Heel graag gedaan, Laura. Hè? Ik doe dat heel graag. Voor iedereen, maar voor jou speciaal heel graag. Ja? Ik hoop dat je er heel blij mee bent en dat er geen één kindje ooit nog lelijke dingen zegt tegen jou. Is er veel bij je? Ja. Goed zo. Ja, dus hier... Na de onderbreking kijken we mee met een nakontrole van Marjolein en zien we het resultaat van Laura's behandeling. Wauw, wat lief. Hoe is het? Ga voor meer informatie naar rtl.nl/newbeautylooks. Marjolein heeft littekens als gevolg van verbranding. Zij raakte zwaar gewond tijdens een woningbrand. Vandaag komt ze op nakontrole. Nou, ik heb even alles op een rijtje gezet. Dit was inderdaad voordat we zijn begonnen de zijkant. Dus toen stond er niks. Nee. En toen hebben we bij de tweede behandeling hebben we het bovengedeelte aansluiting laten maken. Daarna hebben we toen in die laatste behandeling hebben we het onderliggende stuk gedaan. Juist. En nou ga ik kijken. Ja. Jij mag blijven zitten. Ik kom naar jou toe. Nou, ik vind het er heel netjes uitzien. Ja, dus hier, deze hoek hieronder zit er nog. Juist. Heb je verder nog operaties in het verschiet staan? Nee, dus dan is het zo mooi dat ik hier ben en dan ik gelijk een afspraak kan maken. Dat vermoeden had ik al, maar er is niks wat het in de weg staat. Juist. Oké, geen kinderen meer. Het is, Nee. oké. Marjoleins grootste wens is om het haar op te kunnen steken. Daarvoor is nog één laatste behandeling nodig. Terug bij de kliniek in Maastricht. Daar praat Charles met algemeen directeur Jos Dome. Die hele grote groep klanten die jullie hebben die van hun kaalheid afgeholpen willen worden, die moeten het ook kunnen betalen. Maar die tweede groep, die brandwonden mensen, kan ik me voorstellen, ja, hun is het totaal overkomen door een ongeluk bijvoorbeeld, door een brand, door een auto-ongeluk. Die kunnen het waarschijnlijk vaak niet betalen. Wat dan? Klopt. Ja, we merken dat zorgverzekeraars helaas in veel gevallen dit soort behandelingen bij brandwondenpatiënten niet wensen te vergoeden. Ze schrijven liever jaarlijks een haarwerk voor, omdat ze op kosten van de zorgverzekeraar kunnen aanschaffen. Een pruik, precies. Maar kan je voorstellen dat iemand van 18 jaar, 19 jaar, de rest van zijn leven eigenlijk veroordeeld is om een kunstwerk te moeten dragen? Dat kun je niet voorstellen. We hebben patiënten erbij gehad die kwamen wel degelijk in aanmerking
volgens ons en voor onze plastisch chirurg om deze behandeling te ondergaan en de zorgverzekeraar zei nee. En dat is eigenlijk de reden geweest waarom Hair Science Institute heeft gezegd, gebaseerd op de jaarlijkse winsten willen wij ieder jaar een bedrag daarvan doteren aan een door ons opgestelde stichting. We noemen die stichting Scarabee Health Foundation, een internationaal opererende stichting, waarin Hair Science Institute absoluut geen zitting neemt. We zitten niet in het stichtingsbestuur. Dus jullie geven het geld aan die stichting, maar die stichting is zelfstandig en kan zijn eigen beleid bepalen, zodat je geen probleem met verschillende petten krijgt? Absoluut. Ja. Wij hebben met de stichting afgesproken dat wij op voordracht van de stichting mensen kunnen behandelen. Wij financieren die stichting. Maar we hebben ons ook gecommitteerd aan die stichting om alle dienstverlening die wij in opdracht van die stichting verrichten tegen inkoopwaarde te doen. En dat geeft zoveel voldoening voor ons personeel. Het personeel heeft ook gezegd, wij dragen daar ons steentje aan bij. Bepaalde uren worden door ons personeel niet in rekening gebracht, waardoor we dit kunnen aanbieden. Op deze manier proberen wij op jaarbasis 10 tot 20 patiënten per jaar te behandelen. Maar als jullie deze mensen kunnen helpen aan haar, is dat voor hun iets wat hun leven verandert? Life changer. Het is fantastisch mooi in de praktijk om te zien welke voldoening het geeft bij medisch personeel en ook bij onszelf. Als je mensen op deze wijze kan helpen die normaal gesproken buiten de boot vallen. En dat stukje voldoening, dat is eigenlijk de drijfveer om die technieken niet alleen verder te verfijnen, maar zeker ook om onze stichting Scarabee Health Foundation verder uit te bouwen. 5 maanden na de transplantatie is Laura terug in de kliniek voor een nakontrole. Wie komt daar binnen? Voor wie is dat? Oh, wauw, wat lief. Hoe is het? Ja? Ik ben een beetje super. moe van de trip. Van de trip? Met de weken hier. Ah ja, het is er lang over gedaan. Dank je wel. Daar gaan wij van genieten. Dat zijn echte Belgische koekjes, hè? Ja. Lekker. De nakontrole vindt altijd plaats door de behandelend arts. Klaar hoor? Ja, denk ik van wel. En zie je de haartjes zelf ook? Ja, Misschien een spiegel zie je, ja. ja, dan kan ik ze wel duidelijk zien. Ja, je kunt ze al duidelijk zien. Mag ik eens kijken? Die zijn nog heel kort. Maar ze zijn er wel. Die zijn er wat allemaal doorgegroeid, lijkt het wel, hè? Het is heel goed gelukt. Ja. Ze heeft ook heel goed medicijntjes genomen en alles, dus ze weet ja. Want je ziet hier eigenlijk precies een stukje zo die, Ja, waar we gestopt zijn, wat we niet gedaan hebben. Keurig. Wauw. Heel mooi. Dat is al een heel groot verschil met voor. Het is alleen jammer dat we 9 maanden moeten wachten voordat we weer iets kunnen. 9 maanden na de behandeling, niet vanaf nu, hè. Als je dat wil. Jij bent liefst, je weet het. Ik wil dat graag. Oké. Laura is een brandwondenpatiëntje en is doorverwezen door plastisch chirurg Cynthia Lafer van brandwondencentrum Oscare in Antwerpen. In België zijn dit soort behandelingen geheel ten laste van de patiënt. Er is geen enkele vergoeding voorzien voor dit soort behandelingen. Omdat men in België nog steeds vindt dat dit soort behandelingen esthetische behandelingen zijn. En esthetische behandelingen dienen de patiënt te betalen. Nu, eigenlijk is dit helemaal niet correct. Wat wij willen proberen is om aan te tonen met een aantal casussen aan het RESIF, dat is eigenlijk het overheidsorgaan wat de terugbetalingen regelt, dat dit de quality of life van de patiënt zo gigantisch verbetert dat er in bepaalde indicaties, in bepaalde groepen, terugbetaling voor zal moeten komen. Met het Hair Science Institute ben ik in aanraking gekomen doordat ik een patiëntje had, een kleine jongen, die eigenlijk ernstige brandwonden had opgelopen en ook op de behaarde hoofdhuid en dus eigenlijk een heel stuk haar miste. En maar één grote wens had en dat was haar. En destijds de bestaande haarstamceltransplantaties waren eigenlijk toch niet zo'n succes. Dus had ik gezocht naar iemand die een pruik maakte die gedurende langere tijd aanwezig kon zijn. Dus wij met die kleine, naar die man met die pruiken, kleur kiezen, model kiezen. En toen zei die man tegen mij, maar ik heb iets veel beter. Hij zei, u moet contact opnemen met Hair Science. Ik zeg, ja, wat moet dat dan toch wel zijn? Hij zegt, ja, dat is een ongelooflijke techniek. En zo ben ik terechtgekomen in Maastricht de eerste keer. Ja,
Ja, de ervaringen, we hebben nu al een aantal patiënten die er behandeld zijn. Zowel wat betreft voor op de behaarde hoofdhuid als voor nieuwe wenkbrauwen. Ja, ze zijn gewoon geweldig. Het verandert het leven zoveel, het is onvoorstelbaar. Het gaat niets veranderen aan het litteken, maar het gaat het litteken minder zichtbaar maken doordat er haren over gaan groeien. De brandwondenwereld is eigenlijk een heel kleine wereld waarin vrij veel overleg is. We zitten geregeld samen, zowel vanuit België als vanuit Nederland. En we delen onze ervaringen, waarin onze positieve ervaringen met Hair Science aan de Nederlanders meegegeven wordt. En ik denk zij daar ook veel in mee gaan gaan. Ik zag Laura, nou denk ik 3 weken geleden heb ik haar gezien. En ze was, het is een hele vrolijke, lieve meid. En ik zei, amai, je haartjes zijn zo mooi. Ze zei, ja, ik heb net weer een behandeling gehad. Ze was begin februari, had ze opnieuw een behandeling gehad. En zij heeft het grote nadeel dat zij kroeshaar heeft, waarbij het in het begin niet mogelijk was om het te doen. Men heeft een testbehandeling gedaan die gelukt is. En als je het nou ziet, het is gewoon geweldig. Ze is ook zo blij met die nieuwe haren. Zij is door ons verwezen naar Hair Science. We zijn begonnen met de eerste jonge Igli en er zijn er nog wel een aantal gevolgd. En allemaal even tevreden en even happy met die geweldige techniek. Op naar Laura. Samen met haar vader laat ze het resultaat zien. Op 9 februari heeft ze opnieuw een operatie ondergaan van 810 haartjes. Dus ze hebben nu hier dit deel, het deel dat nog kalend was, behandeld. Hebben ze hier denk 750 haartjes ingeplant. En hier aan de voorkant hebben ze het een beetje mooi gelijk gemaakt. En hebben ze hier ook een deel haartjes bijgeplant. Ja, we gaan afwachten wat zij zelf wil. We gaan ze zelf aanvoelen van, is het voldoende of is het niet voldoende? Ik wil nog liefst nog 1 operatie. Door deze behandeling zal het litteken voorgoed bedekt zijn. Dat ik zoveel mooier ben. Dat het zoveel mooier is. Je ziet het, nu zijn er een aantal die geminderd zijn. Een deel valt eruit. Maar als je door gaat groeien, aan de hand van de voorgaande operaties, zal je wel merken dat het echt al vrij mooi bedekt zal zijn. Voor haarzelf later zal ze dezelfde haartjes zoals haar zus kunnen maken. Dus ook mooi staartje achteruit en daarover gaat het bij mij. Het is een meisje en ik wil dat ze dat later te volle kan van genieten. Volgende week kijken we mee met de behandeling van Stefan Kerkhoffs. En krijgt Ingrid weer wenkbrauwen. Aflevering gemist? Ga naar rtlxl.nl. Dit programma werd mede mogelijk gemaakt door Hair Science Institute.